Hier volgen enkele mededelingen betreffende coronavirus op Curaçao. Goedemiddag dames en heren. Misschien was het wel meer dan een dag of 2 geleden, maar hier dan weer een update. Op Curaçao zijn er in totaal 286 mensen getest, waarvan 113 mannen en 173 vrouwen. De teller staat nog steeds op 14 positieven, plus 1 inconclusief. 11 daarvan zijn reeds genezen. 1 patiënt ligt nog in het ziekenhuis. 1 is zoals u weet overleden. En eentje die zit nog geïsoleerd thuis, die wordt daar gemonitord. De inconclusieve die wordt ook thuis gemonitord. Verder zijn er nog 20 mensen die door ons gemonitord worden, die in quarantaine zitten. En nog 12 personen die reisgerelateerd in quarantaine zitten. Dat zijn de mensen die na het sluiten van onze grenzen nog binnen zijn gekomen en die onder verplichte quarantaine zitten daarvoor. Wat ik al op een ander moment ook al eerder zei, we hebben maatregelen genomen om datgene op zijn plaats te hebben, zodat wanneer wij de teugels een beetje gaan vieren voor wat betreft de maatregelen, dat we toch zeker moeten weten dat inderdaad de transmissie zo laag is als wij denken dat het is. Dat hebben wij ook gedaan. We hebben genoeg tests op het eiland, dat weten we. We hebben ook meer mensen getraind om te kunnen testen. Daar zijn ze ook mee aan de gang. We zien ook dat de mensen die met ons meewerken van de syndromic surveillance, dat zijn de huisartsen, die zijn getraind, die testen ook meer. Dus je ziet ook het aantal testen per dag, dat neemt een beetje meer toe. Dat betekent als je meer test, dat je ook rekening moet houden dat je misschien ook wel wat gevallen meer gaat vinden nu. Dus het is te vroeg om in de handjes te knepen en denken, yes, we zitten een paar dagen al op 14 en dat blijft zo. Kan best zijn dat het wat omhoog gaat. Ik hoop dat het niet zo is. Ik hoop dat die paar die omhoog gaat niet heel veel meer zullen zijn dan dat. Maar dus als er her en der weer eentje positief getest wordt, moet u niet meteen in paniek raken. Dat ligt in de lijn der verwachtingen als we het aantal testen en het testbeleid verder uitbreiden. Dus daar wil ik u alleen maar voor waarschuwen, dat is 1 ding. En verder zullen in de loop van de dagen bekendmakingen komen die laten zien wat nou het verruiming is van de maatregelen die we hebben genomen. Richting meer normaal. Ik zeg dat met aanhalingstekens, want zoals we ook wel vaker hebben geroepen de laatste dagen, helemaal zoals het was, kan voorlopig niet. Dat zie je overal op de wereld. Iedereen zegt dat. Wij zeggen dat hier ook. Het zal wel een nieuwe soort normaal moeten worden, wat wij met z'n allen moeten leren accepteren en moeten leren daar ervaring mee opdoen en mee leren omgaan. Een van de dingen die specifiek gelden is waar we hard voor pushen, is dat de zorg weer open gaat. En dat gaat gebeuren per maandag bij de ziekenhuizen die we hebben. Die zullen dan weer gedeeltelijk, dan wel meer dan gedeeltelijk op speed zijn. Het Advent ziekenhuis is al een tijd bezig geweest. Voor wat betreft het Advent geldt dat er in richtlijnen met de overheid en in lijn met wat de bedoeling is. We proberen zo min mogelijk mensen bij elkaar te stoppen. Dus proberen samenscholingen te minderen, grote groepen bij elkaar te minderen. Dat het gespaceerd moet lopen, rekening houden ook met die social distancing van minstens 2 meter. Er zijn dus een aantal maatregelen ook in het Advent ziekenhuis genomen. Zoals bezoekuur. Het is alleen maar 1 bezoekuur per dag en dat is tussen 4 en 5 's middags. Dit geldt voor het Advent ziekenhuis. Mensen die mogen ook bezoek krijgen, maar alleen maar van 1 persoon per dag. Dat is juist om een aantal mensen niet toe te laten nemen in het ziekenhuis die daar rondlopen. Er is alleen maar 1 ingang die geldig is voor beide locaties van het Advent ziekenhuis. Op Groot Dabelaar is bij de hoofdingang aan de Groot Dabelaarweg. En de entry van Damacor is aan de Kini-Kiniweg. Mensen worden ze binnenkomen, die zullen wel gescreend worden of ze niet respiratoire symptomen hebben. Dus dingen als hoesten, niezen, verkoudheidssymptomen, problemen met ademhaling. Die zullen we in ieder geval doorverwezen worden terug naar hun huisarts. Als patiënten naar de polykliniek moeten en als ze ook dit soortgelijke symptomen hebben, dan zal dat meer telefonisch consulten gaan worden.
Nieuwe patiënten die krijgen instructies via de telefoon dat ze tenminste 15 minuten van tevoren bij hun afspraak zijn. En daar worden ze gescreend om te kijken of ze eraan voldoen, ja of nee. Die 15 minuten is van belang. Er moet niet te veel meer zijn. Het moet niet te laat zijn. Het idee is juist dat je zorgt dat er niet te veel mensen bij elkaar zitten. Nog in de wachtkamer, nog daarvoor. Dus men vraagt ook specifiek, hou je aan die 15 minuten. En men probeert zo min mogelijk mensen in die wachtkamers te hebben. Sowieso 2 meter afstanden, dat wordt gehanteerd ook als norm. Verder zijn de diensten van het ziekenhuis, die zijn gewoon operationeel. De OK's zijn operationeel, gastroenterologie is operationeel, de oogheelkunde is operationeel. En wat wel zo is dat de cafetaria vooralsnog dicht zal zijn voor het publiek. Verder ook radiologie, laboratorium, die zullen ook normaal functioneren. Dit allemaal geldt voor het Adventziekenhuis. Daarna heeft ook het CMC maatregelen genomen om in ieder geval langzaamaan de polyklinische hulpverlening weer op te starten en te komen tot. Ze kunnen niet in één klap open, dat willen wij ook niet, dat er dan plotseling een grote toestroom van mensen is in één keer. Dus de volgende maatregelen die gelden voor het CMC. De polykliniek zal patiënten oproepen voor een afspraak, dan wel om dat te bevestigen. Die afspraken kunnen zowel telefonisch zijn of dat het fysiek is dat mensen daar naartoe komen. Patiënten worden gevraagd om opnieuw diezelfde 15 minuten van tevoren, niet veel langer, niet later, 15 minuten van tevoren daar te zijn. Als je nog geen nieuwe registratiekaart hebt van CMC, dan word je gevraagd om een half uur van tevoren te komen, zodat je dat kunt regelen. Als het nodig is, mogen patiënten begeleid worden door 1 volwassene. Niet meer en bij voorkeur een familielid. Als het gaat om bezoekuur, ook bij het CMC geldt dat er 1 bezoekuur per dag is. En dat is van 11:30 in de ochtend tot 12:30 in de vroege middag. En ook daarvoor geldt dat er maar maximaal 1 volwassene op bezoek mag komen bij het patiënt. U moet er rekening mee houden dat als u afspraken heeft in het ziekenhuis, dat er een controle plaatsvindt bij de portier, bij de parkeergarage. Die hebben een lijst met namen, met wie er afspraken hebben en de tijden. En daar zal op ook bewaakt worden en te kijken of het klopt en dat u daar inderdaad bent voor een afspraak en of het op de goede tijd is. Dit zijn de dingen die gaan gebeuren. Verder zijn er nog steeds ook de huisartsen die de bedoeling zijn dat zoveel als mogelijk ook zal beginnen op te pikken. Maar ook daar zal er een nieuwe vorm van zorg plaatsvinden. In die zin dat het bijna allemaal met name op afspraak gebeurt. Dus het verzoek is aan patiënten eerst te bellen, afspraak maken. Ook als het urgent is, dan mag je waarschijnlijk wel eerder komen. Dat zal je per huisarts regelen. Maar niet, het verzoek is dus niet daar ter plekke te verschijnen en daar te bellen. Eerst bellen van huis, dan komen, afspraak maken. Dat is dat nieuwe normaal dat we aan moeten beginnen te wennen. Dat je niet met z'n allen daar gaat, niet met z'n 30 of 40 in een wachtkamer zit. Dat we ook die wachtkamers proberen zo leeg mogelijk te houden. Dat die flow zo goed mogelijk gaan. We zullen er allemaal aan moeten wennen. Dus alsjeblieft, geduld wordt gevraagd. Zowel van de professionals als voor de patiënten zelf. Maar we zullen er langzamerhand naartoe moeten groeien. Als we dat doen, als we de maatregelen vasthouden, als we doen watgene wat we moeten doen, dan denk ik dat we er wel zullen komen. En nogmaals, eerstkomende dagen zullen er meer aankondigingen komen over het stukje bij beetje versoepelen van de maatregelen. Misschien is het goed dat ik dat uitleg. Waarom versoepelen, waarom stukje bij beetje. Als je tegelijk open gaat, dan kan je ook niet goed meten welke maatregelen welk effect heeft gehad. Dat moeten we in de gaten houden. Want als het niet goed gaat en als wij met z'n allen niet in staat zijn om het goed te laten gaan, dan zullen we het een en ander moeten aanpassen, dan wel maatregelen terugdraaien, dan wel andere maatregelen nemen. Dus laten we met elkaar nog steeds die geduld opbrengen en daarvoor gaan, zodat wij op een verantwoorde wijze weer terug kunnen gaan naar zo normaal mogelijk leven.
Ik denk dat ik voor vandaag weer genoeg uw aandacht heb gevraagd. Hartelijk dank en tot een volgende keer.